Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Israël en Libanon. Hezbollah met name. Deze week is er toch wel wat gebeurd. Ja, er zijn heel veel woorden voor te zoeken. Ontluisterend, schokkend, verrassend, gruwelijk. Ja, er is van alles over te zeggen. Hezbollah en Israël leven in een staat van oorlog. Dat is al een hele tijd. En de actie in Gaza was niet tegen Hezbollah, maar Hezbollah heeft wel gereageerd en heeft raketten gestuurd. En Israël heeft daarop aangegeven, wij gaan daar een keer wraak op nemen. Hezbollah heeft al aangegeven, wij gaan ook weer wraak daarop nemen. Dus ja, dat blijft zo doorgaan. Alleen die wraak van Israël, die is koud opgediend en die is voor Hezbollah als een enorme verrassing gekomen. Wat is er gebeurd? Hezbollah heeft onderkent dat Israël met moderne middelen waarmee je communiceert de zaak toch wel kan controleren. Dus wat Hezbollah heeft gezegd, wij stappen af van de smartphones, wij gaan naar die piepers toe van vroeger, van de jaren 90. Die gaan we gebruiken en we gaan walkie-talkies gebruiken, dus wat minder naar het digitale, we gaan wat verder terug. Wat heeft Israël gedaan? Op een of andere manier, of explosieven erin of een manier om de batterijen op te blazen, is het Israël gelukt om al die piepers te voorzien van iets waardoor ze kunnen ontploffen. En Israël heeft van de week op de knop gedrukt waardoor die krengen ontploften. Wat gebeurde? Die pieper die begon te piepen. Mensen hebben hem gepakt en hebben gekeken en op dat moment ontplofte die. Dus dat betekent dat heel veel mensen hun hand kwijt zijn, hun ogen kwijt zijn, of als ze hem niet hebben gepakt, hun geslachtsdeel kwijt zijn. Want dan zit hij in je broekzak. En dat gaat om uiteindelijk tientallen doden en duizenden gewonden. Nou, wat is er dan vervolgens de dag daarna gebeurd? Ze hebben ook walkie-talkies. Die zijn ook ontploft. Ja, daarmee is natuurlijk de communicatie tussen Hezbollah behoorlijk verstoord, want je kan niets meer vertrouwen. Alles waar een batterij in zit, kan dus blijkbaar ontploffen en kan door Israël aangestuurd worden. Dus dat maakt nogal een punt. Nou, toen heeft Hezbollah gezegd, wij gaan wraak nemen. Dat heeft Israël niet afgewacht. Vannacht heeft Israël enorme bombardementen uitgevoerd, aanslagen gepleegd en aanvallen uitgevoerd met straaljagers op Hezbollah-doelen. En Israël heeft fors uitgepakt. Dus Hezbollah kan moeilijk communiceren met elkaar en is vannacht gewoon keihard aangepakt. Israël heeft het niet willen afwachten, heeft gewoon gezegd, wij gaan nu die aanval in. We hebben in Gaza de zaak een beetje zijn we aan het afronden en we gaan nu Hezbollah aanpakken. Dat Hezbollah was een doorn in het oog voor Israël, werd ook heel erg sterk dankzij Iran. En beide, Hamas en Hezbollah tegelijk aanpakken, was iets te veel van het goede. Dus wat ze hebben gedaan, eerst Hamas aangepakt op een manier waarvan je kan zeggen van ja, dat is niet erg netjes. Ik kan me wel indenken dat je enorm boos bent geworden over die aanslagen die zijn geweest in oktober. Maar ja, de manier waarop Israël vervolgens Gaza heeft aangepakt, daar kan je niet goed praten. Dat is echt wel heel gruwelijk. Maar ze wilden Hamas echt zo raken dat de kracht er wel uit was. Nou, dat is in ieder geval wel gelukt. Nou, vervolgens nu Hezbollah aangepakt. Hezbollah is een veel grotere partij, veel machtiger partij als Hamas was. Met name omdat Iran daar heel makkelijk kan aanvullen. En bij Hamas is het zo dat is omgeven grotendeels door Israël. En is lastig voor Iran om daar dan middelen naartoe te brengen. Bij Hezbollah niet, want je kan gewoon via Syrië, kan Iran daar komen. En in Syrië is Iran een grote partij. Dus Hezbollah kan heel mooi aangevuld worden met middelen. Met raketten, met tanks, met van alles en nog wat. Dus voor Israël is Hezbollah echt wel een andere orde van grootte. Hezbollah heeft ook ongelooflijk veel raketten en zou in staat moeten zijn om Israël zwaar te raken. Was in staat om dat te doen. De vraag is in hoeverre ze dat nu nog zijn, omdat Israël ze keihard heeft aangepakt. En de kans bestaat dat Hezbollah gewoon voor de helft is weggevaagd. Dat is nu dus het geval.
En ja, de grootspraak van Hezbollah is fors neergeslagen door deze actie van Israël, die toch wel onverwachts is gekomen. We weten dat ze in staat van oorlog met elkaar zijn, maar dat Israël in staat zou zijn tot zo'n enorme klap, dat is echt voor iedereen een enorme verrassing. En zeker omdat die onzekerheid over die piepers en die walkie-talkies, die is groot. Want zijn ze niet in staat om ook gewoon een smartphone te kunnen laten ontploffen? Hoe is het gebeurd? Hoe hebben ze dat gedaan? En als er explosieven in zaten, oké, dan dat zou kunnen. Maar dan weten we van, oh goed, dan is jouw telefoon veilig als je hem hebt laten doorlichten en er zit geen explosief in. Maar als ze in staat zijn om lithiumbatterijen op afstand te laten ontploffen, die dingen zijn in zekere zin instabiel en worden stabiel gehouden door onder andere software. Maar als ze in staat zijn om dat te verstoren, zodat die batterij uit zichzelf door een signaal ontploft, ja, hoe zeker zijn wij dan nog van onze spullen? En reken er maar op dat geheime diensten in heel de wereld nu gaan kijken van, hoe is dit gedaan en kunnen wij dit ook? Dus de wereld is er niet veiliger op geworden door deze actie. Nou is het zo dat ook elektrische auto's met computers erin, die zijn al heel lang te manipuleren. We hebben toevallig gisteren ook gehoord over de Cybertruck van Elon Musk, die Kadyrov heeft gekregen van hem, zegt hij zelf. Is de vraag of het zo is, maar hij zegt zelf, ik heb hem van Elon Musk gekregen. Elon Musk heeft nu voor elkaar gekregen om die Cybertruck vanaf afstand zo te ontregelen dat hij niets meer kan. Ja, ik vind dat een hele enge situatie, dat Tesla in staat is om welke auto dan ook zo te ontregelen dat hij niks meer doet. Als jij op de snelweg zit en Tesla besluit, die auto gaan we ontregelen, dan is de vraag waar jij dan uiteindelijk eindigt. Ik vind dat doodeng. Of het nou Tesla is, of dat het de geheime dienst is, wij zijn veel te afhankelijk geworden van materialen, van spullen die op afstand te besturen zijn en dus ook te manipuleren zijn. Ik vind het echt een hele enge ontwikkeling. En Israël heeft laten zien dat dat ook op een hele slechte manier gebruikt kan worden. Maar aanslagen met auto's die overgenomen zijn, dat is al heel lang zo. Dat is al minstens 10 jaar zo dat dat plaatsvindt. Dat wordt zoveel mogelijk stilgehouden, maar dat is al lang duidelijk dat dat zo is. Aanslagen met telefoons op een manier zoals Israël het heeft gedaan, piepers in dit geval, maar duizenden tegelijk, dat is nieuw. Dat is een nieuwe schaal die wij dan gewoon niet kennen. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje, dan krijg je notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!